al 3 keer afgewezen. En dat is de liefste mens wat ik ooit ben tegengekomen. En die heeft mijn bankpasje, die heeft de gegevens, die heeft mijn sleutel, die kent al doen wat er wil. Daar ben ik voor een minuut bang voor. En hoe lang zit hij hier al? Een maand of 4 denk ik. Een maand of 4. En uit welk land komt hij dan? Iran. Iran. Wacht, gewoon staan. En dat is ook familie. Dat is niet. Ja, Dat is heel veel die hetzelfde. vrouw. Dat is de nicht van mijn pap. Oké. De beste neef van En de dat club. is de dochter ervan, van die vrouw. Dat is de putter. En dat is de moeder. Hey, en dat is de moeder van dat vrouwtje wat hier woont. Van Nancy. Van Nancy. Ja. Kies waar Billy gauw doorrent. Billy. Billy, terugkomen, Nathalie. Dat moet droogjes worden. Huh? Zet ik ze van mijn neef Droogjes. dan... Het is ook een bier voor mij. Een biertje. Ook van de Sik? Zeker niet, ik ben de potter. Dat is de putter. De Putter. Ja, Lilliputter, zegt ze maar. Nee, serieus? De Ja. Putter? Ja, zachten ze vroeger gewoon meer klein. En dat is zo'n klein beetje pap. En mijn vader die ging altijd vissen en drinken. En die liggen nu ook samen even op een kerkhof. Die is daar op het gras al. Wat? Mie? Daar is het toch? Dat is het. Ja, dat ben ik. Ja, we hebben die man hebben we al gestrikt. Ja, dat is niet met de scooter. Dat is Dan ja zeggen ze gewoon weg waar het. Ja. Hoi. Ja. En tellen die jongens zitten wezen. Kalt Prot al een beetje Romeins? Nee, in Engels. Engels? Ja. English? Ja. Ja. Dus spreekt Engels, joh. Yeah. You have a good place to stay. Ja. Mogen we hier nog... Maar nu moet nu opnieuw aanvragen. En dan, ja, hopelijk gaat het dan dat positief. Zo'n leven mensen heeft eens dat niet. Dat doet al. Dat is niet tegelijk. En This is bad situation for me dan zo te Yeah, zeggen. bad situation. Yes. because I want to go to Germany 5 years ago, and here in airport, I coming here and police take me. I finished money and police take me, and they say you cannot go to Germany. They send me to Ter Apel. Ter Apel. Ah yes. Ter Yes. Apel. They send many people to Ter Apel. And give my finger, and I don't know that time rules about refugee, about nothing, and I don't need a start in Netherlands. I want to go to Germany. They say no. You finger here, you must study here. Je denkt, But Fingerprint. ja. first finger, Yeah. and they Daddy. says also you finger here, you must study here. But we cannot give to you home, positive money, nothing. You go in Estrad. That is very Je dacht ugly dat er in rules. Duitsland eerder dat positief kreeg. Je ziet, nee. One time. Why do you want to go to Germany? Because some friend there and they say Germany better for work for something for, but they say one time they give to me after 2 years. They give to me negative and they say go to Iran. I said I cannot go to Iran. Zijn broer hebben ze They ook al said vermoord in okay. Iran. They said okay. They killed your brother. Ja. Yeah, in Iran. They say okay. You go out from camp. I said okay. I go to Germany. 2018. I go to Germany. After 8 months, they sent letter to Germany government. Send this man again here. I come here again after 3 years. They, again negative, again go, again nothing, and I don't know why they do it like this to people. Nee, staat daar. When did you leave your home country? When did you leave Iran? How long you How long ago? 5 years ago. 5 years. Yeah, Okay. Wat de, six- wat de And vluchten. why can't you go back to Iran? Het is oorlog. because they difficult government in Iran, you know. Die willen hem vermoorden. Iran government don't like Christian people. They Muslim and they kill Christian people, take Christian people, you know. They don't like. But are you Christian? Yeah. Oh. They don't like this, you know. Die zeggen alleen tegen hem. But wij geloven niet. I don't. Why it important for your government my religion? Many people live it here, don't believe God and don't have religion, and they live it. Ja, jawel. Why don't give to me positive or don't let to go? Cancel my finger, go. No, You don't have, but you don't have a passport. nothing. I say to them,
cancel my finger, I go to Germany. No, we cannot cancel your finger and you must go in Estrad. Dat zit helemaal vast. This is rules, very ugly rules. And when you left Iran, you didn't take your passport with you. No, because they want to take me. Ze moeten Government wel don't give to me passport, they want to kill me. Ja, dat is echt. I coming back from here, to out. Dat And kan nog meer in which stellen. part of Iran did you live? Nog meer stellen. In Shiraz. Hey, dat komt nog in hetzelfde. Achter dit. Waar? Achter dit. Ja, die kwamen hier net toch ook al voorbij? Ja. Oh! Hey, Toon, moest wel opletten, hè? Hey. Hey, dat is over dat geheugen, hè. Dat is niet goed meer. Een dik wat knappe print op de camera. But you feel at home here now? Yeah, well, the same my father, really. Ja, wij kunnen het heel goed vinden. Really, really, I think this is God. They don't give to me home and positive. God give to me positive. This man, and I normal live it now, and no money, no help, nothing. Helemaal niks. And I don't have money also to give him, nothing. Ja. Yeah. heb hier toch- Sometimes he self give me money. Ja. Dat is een leven, mens. Yeah. En die zet ik net op And school. I Echt niet. don't know, this is big question I have to your government. Why you don't believe people and you don't give positive? Why don't let to go? Zeg alleen tegen hem, wij geluidbedicteerd. En dat is allemaal You waar. coming to my home, I said I don't believe you. Maar You hoe go. het stik of het oor is, wat hij Hij heeft zegt. dat opgenomen, dat van de IND. En ik heb dat gesprek geluisterd. Nou, dat sloot helemaal nergens op. Dat zijn onbekwame mensen die dat doen. Dus wij geluiden niet, u kunt schoon. Zo zegt And ze really tegen hem. in the camp, very bad situation. Now I really my feel is better than before. Because they make really difficult life for people. What you doing? Many people in camp make to crazy, go to second house, kill himself, you know. What you doing in the room? What? Smoking, all people smoking everything. What? Is easy. Cocaine, heroin, We zitten in marijuana, everything is free. Ja. Yeah. And bad situation for children, for women, mevrouw. Ik help de mensen gewoon mee. En als ze Alles, het goed vinden- alles each other. Als ze het niet goed vinden, dan hoor ik het wel. Did you have a family in Iran? Of course. Yeah, do you have children? No, here no. No, but in Iran? Nee. No wife? Noorwegen en Nee, nee, Zweden nee, zitten die ook. Ik dacht dat dit allemaal een But mother, father? They want ik zal even... after they killed my brother and they really they die. They too much cry Van for verdriet. brother and they die. Yeah, I have this question. You don't believe me? Let to go. No, I don't say I don't believe you. Nee, No, maar you government. The government. I'm talking to your government. You don't believe me? Okay. Let I go. Cancel my finger. Cancel my finger. I go to Germany, other country. En mogen niet. This is no good. But do you think they will accept you in Germany? Yeah, they send people to Estrad. No help and nobody, no money, nothing. They go to steal everything. En dat waren criminelen. Normaal. Die wat ze zoeken. Als ze geen geld hebben, wat moesten ze doen? Stelen. Er zit niks anders op. De Chris van Neem is niks. Die zaten tegen op straat, zonder paspoort, Germany, zonder geld. other country, give to you negative. Dat is de crimineel, dat is crimineel. They give to you negative. They also give to you home. You can go to work. You can make something to do. Also negative, no. Here, negative, you go to Estrada, you go die. You go kill yourself. You go kill yourself. Nobody can help you. No. This is no good rules. Ja, dat is niet leuk. Maar ik geef er niks om al na 5 jaar in als dat ze kloterie willen maken. Dat doen ze mij. Ik geef hem alleen onderdak. Hij woont hier niet officieel. Onderdak. En dat meug? Nee, dat volgens mij gewoon niet. Maar ja, ik kon die mensen niet op straat zetten, dan moeten ze er maar een mening geven. En dan moeten ze een paspoort geven. Hij zegt, ik wil gewoon werken, dan kan ik ook belasting betalen.
Ik ken niks. Helemaal niks. What was your job in Iran? What did I'm farm, we have farm and farm sheep, yeah. Hè?